Tijdens de havendagen in Zierikzee staan tradities hoog in het vaandel. En een van die tradities is het ophalen van Neptunus op de Oosterschelde. De Neptunus staat hier op de stadhuistoren. En die gaat er 1 keer op per jaar eraf. En dan gaat hij dus naar de plaat toe. Zoals wij dat noemen, de roggelplaat, oftewel de schelpenbult. En dan gaat hij dus een poosje onder water kijken hoe het met de mosseltjes is. En dan hebben wij in Zierikzee toch altijd een dame die dat een beetje opluistert. Die noemen wij de mosselprinses al zoveel jaren. En die gaat dan Neptunus ophalen en begroeten aan boord van een mosselschip. Waar die eigenlijk het eerste mosseltje overhandigt. Rauw, opengestoken aan de mosselprinses. Een rauwe mossel, hoe smaakt dat? Heel zout. Ja, heel zout. Maar niet verkeerd hoor. Heerlijk. Maar ik had er stiekem al eentje geproefd. En de lunch hangt ook al op de vork, zie ik. Dat is niet leuk. Die heb ik altijd bij me. Als teken van bescherming. Hij wil wel eens een beetje van zijn stok afgaan. Maar die heb ik altijd bij me. Het is geen lunch. Wel een beschermde diersoort, hè? Ja, maar voor mij is alles beschermd in de zee. Dus... Was ist passiert hier? Ich weiß es nicht. Wir kommen gerade her. Es ist schön, alte Trachten zu sehen, nette Leute, viel los. Schön hier, schöne Atmosphäre. Jullie trekken veel bekijks. Geniet u daar nou ook van? Wel. Ja, echt wel. Ik vind het echt leuk. Ik heb altijd nog mijn kaartje bij voor als we foto's nemen. Geef ik mijn kaartje of ze het alsjeblieft door willen sturen. Neptunus zei dat ze goed smaakte, maar dat klopt ook? Nou, het is voor mij de eerste keer van het jaar. En ik moet er zeker nog een keer meer aan denken van deze tijd. Want het is een heerlijk eten. En ik ben er dol op. Ik kom uit Zierikzee, ja. Hoe belangrijk zijn die havendagen dan? Ja, het is altijd gezellig elk jaar, hè. Het is altijd gezellig, stukken dingen. Ja, absoluut. Leuk. Je had hier allerlei dagen in Zierikzee met marktjes en weet ik het allemaal. Heel Zierikzee zat vol. En ja, er waren toch wel mensen die hadden dus in die straatjes toch wel een beetje last hadden van die toeristen. Overigens, die mensen zijn allemaal hartelijk welkom geweest. Maar ja, dan is het ook wel eens leuk als je wat voor je eigen bevolking doet. Nou, dat zijn de havendagen geworden. Inmiddels uitgegroeid tot een reunie. Want de mensen komen her en daar weer naar Zierikzee toe. Oude inwoners, noem maar op. Hartstikke leuk. Jullie laten er geen gras over groeien? Nee, natuurlijk niet. Dat is een flinke bak. Ja, maar ja, ik kom 1 keer per jaar hier bij mijn vrienden die hier wonen. Ik kom uit Deventer en mijn boot ligt in Enkhuizen. Dus ik lig nu hier voor de kaai. En dan moet je natuurlijk even een bakje of 5, 6 halen. Hè? Dan kunnen we allemaal mee eten. Een beetje een volksfeest? Ja, dat denk ik wel. Maar ik denk ook veel voor de toeristen, denk ik. Ik denk dat dat ook wel heel belangrijk is. Ik heb vrienden uit Amerika en die moeten ook maar eens mosselen proberen, toch? Yeah, you're trying everything that's Dutch, so... Be honest. It's good. I'm really hungry. Zeg maar dag tegen de mensen.